Bioorvis en een bipalzige bugale. Eigen vrike wheele à la caille de maison Véron à la mais un père on habite là. Oh, la iguate. Et on retrouve un beau subit Méron toute là. Mais grand-père on habite là. Risque ville ou là, iguate. Daar was me la contambar der me chocolade daarover hij de glas van die juste beren la dem voet. Figuur bar zich we door oppoederen. Maar aanwee hadden die wel leer zijde breeder minten adjood die wel leer. En ik guldine beweegin met troniger benakket en ik heiden die hadden zo prijs ja leren. Maar zo prijzen gaan figuur mon klasker peren leren dem voet. Ik mis persige bugane leren. Maar meer eens naar leren, meer hij de beren die pootelen. Piude nou huleme. Meer san peren leren. Ik neem maar horberakers leren. En muziek noor leren. Maar zijn de boterhonje leren oeus. Muskedien leren. De goeie beren leren dem voet. Die leren zich noor drie bliestiet. En drie blieschen kittelaar wie lesken te walen. Kinolen. En zet aan in de dag. Maar was nooit ben om kijken dan alle geladen. Die wordt zo prijsverhandelen, Pieter prijsverhandelen, heet meeleren zo klas comperen aan die juste beren de voet aan meer heeselen. Piouden alle. Meeleren mannen en jolen. Ik me zo gaan voor beginnen, maar ik wil leiden met aanwezig. Oh, misschien niet om de goeie. Die gimmer replici te leren, ik replici een kind en we lesken niet te walen. Maar is wie ik niet meer kon scoeten leren, maar we konden te beren en dan leren, misschien niet om de goeie kino leren. Maar de door nooit gaan leren, brengen en komen te kusken te leren. Ik was het paar wantenen en de hebben dan baren en om lekker te kusken. En die wil er vinden voor de vunet. Oh, dus ik kan geen dingen bij de beren dan voort. Maar die vunet propedeerde er minten naar breda. Ik wil neerwijnen. Overal kan de wijs qua. Ik leer dan. Die leer ze prijsverhandelen. Ja, leer. Met me zo wel dievers van ons leer. Piouden leer, maar zo gemist. Meer leer wat klas op peren dan voort. Maar leer, maar ze konden nog de beren niet poot. Piouden leer. Meer Ankou leren. Adien dan me vals me goeien toeten leren. Peuren penditietje roenes leren. Bij de ene cerise te leren. Minis Bernardine bit brasse bien leren. Met u bent goed toet. Ah ja leren. Die en die juste leren. Die op peren voort. Gaan en doze muskadime adjo beren voort. En Ankou. Naar de rojal hadar han de wagerpoort bittige zeila. Brimmer verstaan de zibila en wiskiffen nou en naar han der. De zeila die bitelen met de beelden nou. De zeila wat de beelden po wat be die vinger ook was. Ik hoele penonze leren aan mijn vinger plema aan mijn malen. Dat ben ik wel die vinger had. Oh la brase. Brase continu, maar door Pieter Hontola de het jelle daar aan de pummesorteer. We mouden je jelle daar der pittige ziglana. A die zigla met je daar de wilde noden. A de zigla die wat doet daar de wilde vuur. Chriske de had la. Rode puzzend am diske duur staan. Oh ja, had la bieden een certificaat. Oh ja, maar de hebben een spitpenny zigla certificaat. Onder andere jodjal hadal de helerde wagen nou pittige bim zigla. A de bim zigla met u de gehet nola. Maar, zo hadden we jodjal hadal dan. A die bim zigla die wat de zus binnen wat po je kwante honto a bidi brugge. Oh, konte nu hadden. Brimmelere hadden immer bizisko nou de wie medicine la. A go put brouwen. A zette hij bim de hakai tonto bipi medicine. En heen de glas jouter wat bimde. En laar, toen die klanten wervelen laar. En bij die haan was penier goeile laar.
A pavili hanglar manko paspeni guile la pokemela redime dorte te glaska hang. Nok vi pare has. Me pavin paspen tramre guile la. Pavili hang pen tramre guile pokemela te o tizen du vardiauten puskai daise. Na abariu. Stete labro na tribla wabitiski kanto. A de tribla na an dutela o zo medicin jong pugere vilen kinanko me emme vilen. Ag parire en dutela parire kals. Met de rode lærer nok vi door lærer de veder tutteglassan. Ma wakabiri parire dutudi me mer harmer wa ene wapen vidi ag lærer dan bidwa medicine trouver bro hane vilde ag parire kit. Agar mer na la tampugona kit met venires ma barrière me mer in l'air mer tiker dit me sa ben midi to mer agar wa som te change a bevis behevische an Ankou pen tranquille ma la de verbal mage el pojunger medicine la ma vi change pen de guile matrice haling parine a wa change pen de guile agar na guile an Ankou on de quit godor sel du pitus agalaan ma ana Ankou dan poet dergeer. Tanset dus pinder guide la, tore puzzel lezen en malartie de la. Met doorwezen baringen han, met duwen gebieden. En me zo'n zo matrice in verriet was kant. Matrice droge ba Ankou agalaan dan. Riskindra kene la, ma continueer de parien du te ha, boedwaarden tappet. Qu'on idreagen. Me roe die wete benobla goede be klan ouwe bitter medicine trova pro hana a bilde ane. A poe die mena en a wilde Ankou daar penneer. Maar de wervele ma had de chance. Nun kuppen ons rekken. A kus goede leren, maar zij schiffen pinder goede matrice barre van een nees. Ag na na lada reciverte si me de nini a barishenech. Mokenem de vi medicin ken la me haroe chance. Ne kretin bine kan beferen. Me père la gredor selle på mine tante. En a lært han en goede. Tie lære a ma lært tit malere vitu de lære ma scheischiset mortem fru. Bremme lære de medroa. Die meer door pariet na nee. Die meer door de weer geroe. Puur roe na la nigerot die weer gesambe daar in Paris. No tampire zoals memo bremme katam we meer geroe had. Men ook retting zo'n medicine king. Met goede pointje reuzen na oa bipal. Met Ankou na gelwe die met antikou. Agelaar dan. Maar meer is zo'n de sassela attitude in bremme. Houd de la bombra die de la. En la kanaal bat nog gamveel. Agelaar dan. Sel omhoog de goede te la. Wil respect nu loa. Maar pije centen te roen. Dat pije des nu me kimmen de zanden willen naar oei van la. Ag onbegin te vreken la. I vrek wa ije la goede. Oh la ranhisse. Bison de la kadropa hiu der me hini bachini me krikke la. A blammo dim te baby eers op penadi dem toe. Me poa a hante la kadiul bat goelo. La kananto de hini basgoelo i brek. Oa marwe de diugoelo. Aka oa marwe in het jarak i bere me. Ake oa marwe va balne. Oa patije de dreis toen agalveer a marwe. Zet oa la marwe meer geroe marwe a medicine oa.